Onder de naam Football Memories is SV Venray vorig seizoen gestart om herinneringen op te halen. In de kantine van de voetbalclub wordt de ochtend 2 keer per jaar georganiseerd. Dat is opgezet door een stel vrijwilligers, oud-leden van SV Venray. En die hadden dus bedacht, nou, als we dus eens een morgen of iets organiseren voor oud-leden, dat die eens een keer gezellig bij elkaar komen. En een kop koffie, een stukje fly erbij. En dit is nou de 4e morgen dat we dit organiseren. Ja, je ziet dus nou, er zitten weer ongeveer 20 mensen binnen. En dat blijft lekker lopen. Ja, en we hebben veel boeken, veel fotoboeken en met ander materiaal. Film wordt er gedraaid. Het is heel herkenbaar voor iedereen. Je merkt ook meteen dat ze zeggen van, hey, ja, dat is die en die. Hè? Was die veranderd? Ja, ze beseffen dan niet direct natuurlijk dat ze zelf ook ouder geworden zijn. Maar ja, het is gewoon gezellig, hartstikke gezellig. Je merkt gewoon aan alles dat iedereen die er is is niemand bij die denkt van, ja, wat doe ik hier eigenlijk? Het sluit meteen aan, herkenbare dingen, ja, gewoon gezellig. En is het ook in het kader van binding, een beetje tegen strijd tegen eenzaamheid ook, of een sociale activiteit? Ja, zeker voor deze mensen hier. Er zitten een aantal bij die alleen zijn en die het ook nog wel eens leuk vinden om dus spelers waar ze vroeger mee gespeeld hebben, om die nog eens een keer te ontmoeten. En even gezellig bijkletsen. Er zit er eentje binnen die woont in Veghel, dus die komt ook elke keer. Dat is binding. Ja. Ja, wat is leuk aan deze morgen? Dat je oud voetballers, oud bestuursleden, weet ik wat, tegenkomt die je sommigen al de hele tijd niet gezien hebt. En die komen hier binnen en het is voor hun toch weer meteen een thuiskomen. Dit gebeurt 2 keer per jaar en je ziet het ook groeien. De eerste keer, ja, oké, hadden we 1,5 tafel, zeg maar. En nu hebben we er 3. En toch telkens ook weer nieuwe die nog niet geweest zijn. Maar die al vaker geweest zijn, die komen terug. Juist omdat het gezellig is. Ze hebben al een volgende datum gepland. Dat wordt de 16e oktober. Ja, van de Duke. Dit is chef Keizers en laten we nou wat